4 meter breed en oorl meter diep is het got. Vretemidje jedden omwenners een grutte klap, waarna ze het got ontdutsen. Bij de sterrenwacht van Burgum hoopten ze al op wat boeten aards. Een meteoriet, een steen die de hemel bij komt. En mijn beste inslag hier, dan zullen we dus daar nog wat scherven van krijgen kunnen. Dat is heel bijzonder. Daar zorgen we elke keer bij uit. Ik weet wel, die dingen zijn gevaarlijk als ze op een huis komen, op een auto. Want dan ben ik nog die een auto kwijtrekken is of daar terug. Maar als ze hier in Weiland komen, in zo'n stikkeloon, dat is ook geweldig weer. Met zo'n gigantisch got koert ik haast niet het oors wezen. Ik Pieter Dijkstra wist net wat er zeg. Ik vind het een monsterkrater. Dit hier ik net dacht. Ik zag een foto daarvan, dat dacht ik, nou ja, iets wat we ooit een keer zien hebben. Een gat bij de sletkant daar bij Dronriep. Dat is in Jontje in Njoorten gebeurd. Maar toen ik hier kwam, toen sloeg ik staal achterover. Dit had ik net verwachten. Een gigantisch gat. Maar spietig genoeg kwam het een stik dichter bij Huiswij. 5 jongens melden haar jood bij de politie. Omdat zij er een explosief afstutsen hielden. Dit is net zo maar mijn p-voedselzoekers wat we op de orde hier broeken. Nee, ik denk meer deze oor een soort granaat of zoiets. Ik had er ook weinig verstand van hoe die projectielen hieten. Maar dit is wel een monsterachtig projectiel west. Net niet die zomaar in een huis aan mij, denk ik.